Hallo, goedemorgen, hoe is het? En welkom op mijn kanaal. Oké, dat ziet er echt vaak uit. Maar, triest. Het is beter zo. Ik was hopeloos verliefd. Maar nu weet ik waarvoor ik weer. Ja, want het is beter zo. Ja, het is beter zo. Ik was hopeloos verliefd. Hey, yo. Zijn we lekker in het donker? Ik ben met Rufieli. Ja, Rufieli heeft Powerpuff Girls in de haar. Mooi, hè? Super mooi. We zijn dus nu onderweg naar de metro, zoals gewoonlijk. En dan ga ik lekker de film naar school brengen. En wow, het is wel echt donker. En dan, hier komt een beetje licht aan, mensen. Geniet ervan. En dan ga ik direct weer terug. Ga ik in bed liggen. En dan heb ik een afspraak. Dan weten jullie al van, oh, ik heb hoofdpijn. Ik wou zeggen ineens, woe, maar hij komt nu echt ineens voorop, volop. Volop, voorop. Want ik werd wakker. Nee, laat me het goed vertellen. Mijn wekker ging. En ik heb echt een kutwekker. Ik moet echt veranderen van wekker. Want dit is echt geen goed idee. Dus ik schrik letterlijk wakker. En ik ga gewoon rechtop, ja, ik spring gelijk op, zeg maar. En dan ga ik die wekker eruit willen doen omdat het zo fucking hard en zo fucking ruw klinkt. Maar ik doe het juist, die ruwe wekker, omdat ik anders niet wakker word, denk ik. Maar in deze situatie denk ik dat het wel eventjes een rustige wekker kan zijn. Ha, misschien moet ik er dan 5 van zetten. Maar so be it. Beter dat dan dat ik steeds wakker schrik. Want ik schrik dus wakker. Obviously. En dan krijg ik dus hoofdpijn. Gisteren had ik dat ook. Met mijn dutje dan. En vanochtend. Dat ik echt wakker moest worden. Maar het was echt heftig vanochtend. Want ja, ik was zo in een lekkere diepe slaap. En gisteren kon ik niet eens in een diepe slaap vallen. Omdat ik steeds onderbroken werd om de zoveel uur. En vandaag sliep ik eindelijk lekker door. En eens had ik die lekker. Oh my god. En zo werd ik dus letterlijk wakker. En toen ging ik weer eventjes liggen, want ik dacht, wow, er was echt eventjes iets te snel uit mijn bed gesprongen. En ik voelde die hoofdpijn achterin. Zo van, hey girl, I'm coming for you. Dus, wow, tegenwoordig praat ik echt fucking veel in mijn vlogs, man. Jezus. In ieder geval. Ja, dus ik sprong wakker. En dat wil ik dus niet meer, want ik krijg hoofdpijn ervan. Dat is het korte versie. En ik ga dus nu verder lopen. Shabai! Wow, precies niks gevlogd. Dat was echt een rare wending ook weer, hè. Maar dat zijn jullie wel lekker van mij gewend. Oké, ik ga dus lekker nu slapen. Oh, ik heb zo'n hoofdpijn. Niet fijn. Ik was bijna jullie vergeten. Dus hierbij, ik ben er. Ik ga slapen. Zie jullie later. Ja, het is weer tijd om te gaan. Mijn haar is toch zo lelijk dit. Oh mijn god, wie heeft me gevraagd om het te doen? Ik kon beter een knotje inhouden, maar ja. Life happens. Dan mag ik gelijk mijn box in de stekker doen, gezien ik mijn oplader toch thuis laat. En vandaag heb ik, jongens, zometeen 2 kinderen. Ik heb een taak op mezelf genomen om op een kindje te passen. Of eigenlijk niet passen. Ik moet er gewoon meenemen waar ik heen ga. En dan komen we weer terug. Dus ik zie jullie zo. Yo. Zie je zo. Ja, hier doen we eigenlijk hartje luisteren, maar ik kijk ook heel vaak met de echo. Oké. En dan hier een kleine frummel die meteen gaat bewegen. Dat is hoofdje. Oh ja. Die me helemaal mooi zitten. Mooi kloppend hartje. Ja. Ik heb bewegelijk altijd. Mooi, hè? Ik krijg hem bijna niet meer helemaal erop, omdat hij gewoon al te groot wordt. Dan zie je een beetje helemaal hoofdje, lijfje en beentjes. Alsof je helemaal geen ruimte heeft meer bijna. Ja, maar het is normaal. Dat hoort bij deze termijn zo mooi. Dan het zwart is vruchtwater. Mm-hmm. Dit is de moederkoek.
vindt hij mooi te schoppen. Hier zie je mooi het hartje. Het is lekker te chillen daar zo. Ja. Ja, dat ziet er prachtig uit. Lijkt op een alien. Ja, maar het mag. Nu nog. Nu mag het, ja. Nou, helemaal mooi. Chill. Gaan we weer hoor, met die shitty look. Als ik je zeg, hè, ik fucking haat deze mensen nu al. Like, even serieus, ik haat ze gewoon echt. Ik wil gewoon echt serieus, ik ga nu echt als een kleuter doen. Ik wil gewoon fucking serieus niet meer hierheen komen. Gewoon echt serieus. Ik moet 3 uur bij de Veli zijn. En ik moet 1 koude brief gaan brengen beneden. Ik heb de koude brief niet gebracht, hoor. Like, fuck you. Jullie zitten in 1 fucking ziekenhuis. En dan willen jullie mij gaan laten lopen de hele tijd. Laten lopen. Fucking idioten. Like, what the fuck? Ah, oh, dan gaat de fucking meter ook nog huis zo over dit lijf. Ik zweer. Ik ben hier zo klaar mee. Als ik gewoon fucking eerder weg was gegaan voor die dom wijf. Echt een dom wijf. Ik zweer. Oh my god. Ik kan gewoon echt niet meer het ziekenhuis. Ik zeg je eerlijk. Ik voel me gelijk gejudged gewoon. Deze domme wijf met haar stomme fucking vragen. Like, I fucking cannot. Jesus. Dus. Volgende week moet ik weer daarheen gaan. Ja. En dan gaan ze in mijn kut kijken. Ja. Oké. Okay. In mijn fucking kijken. En ik moet bloed prikken. Vervolgens als deze bitch denkt. Sorry hoor. Deze chickie denkt serieus. Dat ik eerst om 11 uur kom. En vervolgens om 4 uur weer terugkom. Als ik geen fucking leven heb ofzo. Like, wat de fuck denkt ze nou, idioot? Dus. Dat gaan we gewoon dus even niet doen. Dus ik heb ook gezegd dat ik gewoon, dat gaat niet werken. Like, ik geef me een afspraak voor die 2 dingen achter elkaar. Je kan niet denken dat ik de ene uur kom, dan weer terug ga en dan weer terugkom. Hallo, ik heb een kind die ook moet lopen. En anybody got time and she don't wanna walk like that much. So. Maar zelf, ik had al hoofdpijn. Maar nu ben ik het echt zat gewoon. En daarnaast wil ze dus dat ik een 6 minuten... Daarnaast wil ze dus dat ik 1 fucking proefkonijn ga zijn voor haar stupide ass pillen. Like, oh my god, ik ken naad gewoon. Dus, oké, iedereen weet toch, van Revili is vroeg geboren. Dus, ze hebben nu een soort van een pil getoverd. Die vroeg geboorte kan remmen, want bij diersoorten zien we dit. En bij mensen dat. En ik doe er fucking niet aan mee. Dus ja. Conclusie. Ik word als een diersoort behandeld. And I am not having this. Nee, oké, dat is niet zo. Oké, eigenlijk wel. Want ze heeft gewoon duidelijk gezegd dat bij dieren het zo werkt. En dat ze nu denkt dat ze dat bij een persoon zo gaat proberen. En dan de toppunt van al dit. Is dat ze dan zegt. Ja, het is niet een officiële tory. Het is niet een, ik weet niet hoe ze het zei, maar aan fucking nooit. Dus wat ze eigenlijk zegt is gewoon, het is niet officieel een pil voor datgene. Het is niet approved. Het is niet bepaald dat dit überhaupt een goede pil is voor ditgene. Maar gezien het bij dieren werkt, werkt het bij fucking mensen ook wel. So you can know that I don't have this. Dus, ja, maar hoe je nou weer dat. Ja. Ik ga dat ding sowieso niet nemen. Ja, dat is de conclusie. Ik ga het niet nemen. Zodat het maar lekker op, joh. Spoor je wel helemaal, joh. Ik denk, ik ben fucking proefkonijn of zo, idioot. Als mijn kind vroeg wil komen, dan mag mijn kind vroeg komen, oké? Okay? Want sommige mensen, hun lichaam is niet gemaakt om fucking 9 maanden een koude, dikke baby te dragen met deze koude lengte. Zie je mijn fucking lengte? Zie je mijn gewicht? Like, who the fuck? Hoe de fuck denk jij dat ik een kind ga dragen geforceerd
9 maanden. Gee, als mijn kind met 6 maanden eruit zou willen poepen, dan moet hij gewoon fucking met 6 maanden uitkomen. Zolang hij fucking ready is voor de fucking wereld. Like, what the fuck? Oké? Okay? Mijn kind is met 7 maanden gekomen. Sterk als wat. En ze kon alles doen wat ze moest doen. Zo, so, als mijn kind nu met 7 maanden weer wil komen en gewoon kan functioneren, we good. Als hij wil komen, functioneert hij waarschijnlijk. Anders komt hij gewoon niet, oké? Okay? Dus ik vind het echt een bullshit en ik ben echt boos. En ik ben echt boos vooral. En ik ben echt boos. Dat is het grootste gedeelte van het verhaal. Ik ben echt boos. En ik wil echt die afspraak gewoon skippen, maar ik kan die afspraak waarschijnlijk niet skippen. En nog iets. Ik haat fucking naalden. Ik fucking haat naalden. En ik moet dus fucking 5 buisjes zo gaan vullen. En ik wil gewoon niet gaan. Ik wil gewoon niet. Dus ik weet niet hoe ik hier onderuit ga komen. Maar got to find a way. Ik weet echt niet hoe we dit gaan doen. Maar ik wil niet gaan. Maar goed, even kijken. Over 3 minuten komt de tram. Metro. En dan ga ik mijn dochter ophalen. Zo. So. Nog iets leuks. That's it. Shabai. Hey. Ik lig hier dus. Ik ben zo super moe, mensen. Ik ben echt kapot. Zoals ik al jullie vertelde. Ik heb vandaag 2 kinderen. Dat was nogal zwaar. Rafili was super kattig tegen haar. Hakkelpijn. Dus ik heb niet echt kunnen vloggen of zo. Maar ik ben dus nu ondertussen al lang thuis. Echt al lang. Ik hoor echt dat ik kon slapen. Maar nee, ik moet wachten tot het 6 uur is. Dan gaan we beneden eten. Ik hoop dat het iets lekkers is. Vervolgens gaan we slapen. Echt super kut. Dat. 6 uur eten, dan kunnen we niet 7 uur. Vertrekken. Slapen natuurlijk. Het is dus de bedoeling dat we 7 uur slapen, maar dat gaat dus vandaag moeilijk. Ik hoop dat er nog een deel van dat wel mogelijk is. Morgen ga ik denk ook wel vloggen. Ja, beter van wel. Want die vlog kan ik gelijk online zetten. Achter mijn normale vlogs. Want deze vlog die is natuurlijk veel later gekomen. Dus als jullie willen weten sinds wanneer ik deze vlog gemaakt had. Dat was dus 1 dag voordat ik een nieuwe jas had. Yay. Morgen krijg ik weer een beetje geld. Dus ga ik die jas halen die ik dus al wil halen. Ik heb jullie volgens mij niet zo verteld, maar niet uit. We gaan het morgen zien. Of jullie hebben het al gezien natuurlijk. Jullie hebben het al gezien. We hadden de tijd snel gehad. Chicken curry. Waarom met die foto? Want dit ijsje is de lekkerste ijsje die ik ooit. En dit is de lekkerste ijsje die ik ooit gegeten heb. Weer deze ijsje. Ja, die is lekker, hè? Ja. Ja. Die willen ook. Ja, weet je dat? Ja. Kijk ook hoe Rafili zijn haar is. Rafili heeft blauw plukje, roze plukje en een groene plukje in haar haar. Ja. Oef, waar ben ik ook weer geweest, joh? Wow, dat is echt een hele fucked up ending. Het gaat maar door, jongens. Ik denk dat jullie het nu ondertussen wel een beetje van mij gewend zijn.
Ja. Ik ga lekker pitten nu. Ik ging net dus eten. Het was niet echt mijn favoriete eten hier. Mijn lamperig kurslezing. Ach, dus ik heb nu een andere peer erin. Hopelijk helpt dat. Dit beeld is ineens wel heel mooi, vind ik. Heftig. Super mooi dit. Nou, ik ga gewoon doen alsof ik dit al heel tot volgend jaar hoor. Ja. Zo, mijn ogen komen er vet mooi uit. In ieder geval. Ja, ik vind het wel fijn aan mezelf kijken zo. Kwaliteit ziet er netjes uit. Zoals de haren op mijn arm zijn zichtbaar. Heel gek. Nou, ik ga slapen. Ik heb geen zin in morgen. Maar ja, weinig keus. Of tenminste wel keus, maar... Ik ga het doen. Ik ga nu gewoon slapen, zodat ik hopelijk morgen gewoon opsta. En de vrienden naar school breng. Anders komt er nooit wat van. Away, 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 away. Away, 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 away. I light a cigarette and I'm worried. Nou, dat maar niet. In ieder geval, ik hoop dat je het leuk vond om te zien, kijken, doen en zo. Ik ben gewoon de laatste tijd sinds ik vlog gewoon zo geworden. Ik vertel niemand iets wat ik nog niet klaar ben om aan mijn vlog te vertellen. Ik heb zoiets van, kijk het lekker op mijn vlog, joh. Wanneer ik klaar ben om erover te praten, dan vertel ik dit. En dan uit ik het. En dan heb je daar je antwoord. Heb je nog meer vragen? Comment down below. Zo denk ik er gewoon nu serieus over. Want ja, ik heb niet echt vrienden en zo, weet je. Ik bedoel, Lulu weet het wel. Mijn moeder weet het, dat is belangrijk. Mijn broer, mijn zusje. En verder, nobody. Nobody has to know. So, ja, mijn dochter natuurlijk, obviously. En ja, dat vind ik fijn genoeg. En... Zodra ik dus het openbaar op mijn vlog, dan mag iedereen het weten. Dan vind ik het prima. Ik denk dat dat binnenkort wel is, nu in deze tijd dat deze vlog opgenomen is. Voordat jullie het zien, is het weer een hele andere periode. Dan ben ik misschien al bevallen zelfs als we hier zijn. Of ik weet eigenlijk niet wanneer ik het wil gaan plaatsen. Dat is het meer. Ja. Ik vind mijn ogen zo sparkelend, maar mijn ogen hebben tranen in omdat ik moe ben. En ik moet gewoon gaan pitten, jongen. Ik ben zo'n kletskous geworden. Meestal had ik zoiets van, ik weet niet wat de fuck ik moet zeggen. Dan deel ik meer beelden. En nu heb ik zoveel te zeggen. En film ik bijvoorbeeld zo, like the back. Nee, in ieder geval, ik ga nu gewoon pitten, want dit werkt niet. En als ik wat te vertellen heb, dan vertel ik het lekker in de vlog van morgen. Dus ja, anyways, ik ga nu echt slapen. Oh mijn god, 8 minuten geluld alweer. Bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als dat zo is, schiet dan even niet je duimpjes omhoog. Te doen niet zo, maar gewoon niet zo. Het zag er wel mooi uit weer net. Weeha. Jezus man, moet ik wat aan mijn kop doen. Ja, ik hoop dat jullie het leuk vonden. Als dat zo is, duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. En dan zie ik jullie snel weer in een nieuwe video. Ciao.